gentlemen, please welcome the player who made that incredible nine dart history. Live with the double in, the double out in Dublin, it's the history maker, Brendan aan de hockey staat en begint met ingooien Gary Anderson, die zichzelf vandaag een prachtig verjaardagscadeau kan geven door zich te plaatsen voor de derde ronde ten koste van Brendan Dolan. Deze 40-jarige Noord-Ier, de nummer 15 van de plaatsingslijst, tegen de nummer 18 dus, de vandaag 43 jaar geworden Gary Anderson. Uit Burnham-on-Sea. Al is hij dan van oorsprong een Schot. Ja, drie plaatsen op de wereldranglijst. Dat zit heel dicht bij elkaar. En dat zou dus zomaar wel eens een hele spannende wedstrijd kunnen worden. Wat denk jij? Ja, dat denk ik ook. De plek op de wereldranglijst maakt het verschil niet echt. Het is meer ja, de ervaring op podia zoals dit. Waar Anderson dik in het voordeel is. Aan de andere kant, je weet bij Anderson nooit ja, welk gezicht hij heeft, in welke vorm hij blaakt, wat hij gaat doen. Het kan fantastisch zijn, maar het kan ook dramatisch zijn. Goed, hij gaat dus beginnen. De eerste partij is los van vandaag. Tweede ronde. 22 december 2013. Best of seven sets. Wie er het eerste vier wint, gaat door. 95. Ja, en dat vind ik toch altijd wel het knappe van die Dolan. Hij valt nooit op. Mensen vinden hem ja, vaak een beetje saai. Speelt niet al te snel, maar ik vind hem stabieler dan Anderson. Hij speelt altijd goed. Hij is toch altijd gevaarlijk voor iedereen en ook voor deze Anderson. Die Dolan heeft in de afgelopen jaren, de afgelopen 5, 6 jaar, echt meerdere versnellingen meer gevonden. En dat vind ik knap. Ik ken hem nog van 2001, 2002, 2003 heb ik nog wel eens tegen hem gespeeld. Kwam hij uit voor het Noord-Ierse team. Hij was gewoon een subtopper. Hij plaatste zich ook niet voor grote toernooien. En nu is het gewoon een vaste klant. Zijn zesde PDC-WK inmiddels alweer. Nooit voorbij de tweede ronde gekomen. Die heeft hij drie keer gehaald. Waaronder vorig jaar nog. Toen verloor hij van Raymond van Barneveld met 4-1. Anderson gaat gewoon voor de boel intussen. Oké, het is voor het vertrouwen in het begin. Ja, hij trof volgens mij wel twee keer Van Barneveld op zijn pad, Dolan, op dit WK. Ja, ook in 2010. Hier Gary Anderson. Ja, en voor het vertrouwen hoorde ik je net zeggen. Ja, en dat is dan wel je eigen dikke schuld. Hij gaat gewoon voor die boel, dan blijft er 25 over. Die poets hij niet weg. Sterker nog, hij gooit zich kapot. Dus toch de kans voor Dolan. Het is de lek van Anderson. En Dolan straft het niet af. Knip hem maar even met je ogen, Gary. En gewoon niet nog een keer die triple 9. Maar wel nog even die dubbel 8 natuurlijk erachteraan.
Nou, dat is een trucje dat hij niet zo snel nog een keer zal uithalen, denk ik. Volgende keer gewoon wegzetten. Nee, dan komt hij goed weg. Het is wel Des Andersons om dat soort schoonheidsfoutjes te maken. Als het allemaal in één worp kan, hoge finishes, 180ers. Daar is die koning in, maar ja, echte poetswerk daar, ja. Daar blinkt hij niet in uit. Het poetswerk blinkt hij niet in uit. Ja, het poetswerk. Dus inderdaad van 25 9 gooien om dubbel achterhoofd te houden. Ja, dat is een mooie woordspeling. Gary Anderson zit nog even aan. 139. Blijft in de buurt van Dolan. Ja, die gooit maar 60. En het is natuurlijk wel zaak om Anderson niet in zijn flow te laten komen. Dan is hij weg. Maar de flow is er nog niet. 41. Het is voor 1-1, Dolan. Maar hij mist de triple 15 ruim, dus kan hem helemaal weg gaan zetten. 77. Gary McCall, 167. En hetzelfde geldt voor Gary Anderson. En die zet het weg op dubbel 14. Dus Brandon Dolan voor 1-1. Kijkt in de tops. Ja. Geen probleem, het staat 1-1. Als we kijken naar de wedstrijden die ze tegen elkaar hebben gegooid op het podium, dan zien we dat het 1-1 staat. De eerste ontmoeting was in de groepsfase van de Grand Slam of Darts 2011. Anderson won met 5-1. Verloor de finale van dat toernooi van Phil Taylor. Een jaar later, 2012 dus, World Grand Prix, was het Brandon Dolan die in de eerste ronde won met 2-0 in sets. En die verloor de halve finale van Mervyn King. Dus het lijkt er een beetje op dat als ze van elkaar weten te winnen, dat ze ver komen in het toernooi. Zo is in ieder geval 46. Het resultaat tot nu toe geweest. Maar dat kan natuurlijk ook puur toeval zijn. 60. Ja, nou ja, dan wachten we nog wel een vrij grote groene horde in de volgende ronde. Die luistert naar de naam van Gerben. Althans, dan ga ik even gemakshalve vanuit dat Van Gerben gaat winnen van McDine. Ze hebben er zin in nu al in Ali Pelli zo in de eerste set van deze middagsessie. Het gaat nog een mooi dagje worden. Kan Dolan Anderson nog een beetje onder druk gaan zetten in de leg die de schot begonnen is? 100. Gary Requan, 119. Onder beginnen. Nou ja, triple 19 is raak. Dan resteert de 62. Naar de 12. Ja, dus Bull Anderson. Paul Anderson en 2-1. Dat is een fijne finish boven de 100.
De eerste van deze partij, 119 Gary Anderson. 60. Ondertussen is het nog wel wachten op de eerste keer dat er 180 gegooid wordt. De mensen zitten klaar met de bordjes in de zaal. 85. Hij blaakt wel van het zelfvertrouwen. Anderson had het zojuist in zijn interview over zijn eerste rondewedstrijd tegen Dubridge, die won met 3-0. Maar zo makkelijk ging dat nog niet eens. Bijna 98 gemiddeld. Ja, dat is gewoon goed. Dat is prima. Ja, maar hij had zelf het gevoel, ja, ik kan hem wel wat beter. Nou, laat maar zien dan, hè. Ja. En Brandon Dolan had geen probleem met Colin Osborne met ook 3-0. Ja, alleen vind ik dat Osborne wel een iets andere categorie dan Dubridge. Osborne die een beetje geluk het WK binnenkwam en ook heel snel er weer uit werd gekegeld. Ja, die zou eigenlijk niet eens meedoen, hè? Nee. Mocht meedoen omdat een andere speler de reis niet kon maken. En zo plaatste Osborne zich voor de voorronde. Nou, laat een gekke finish over Dolan. 155 dus. Anderson. Kan hij het voordeel gaan pakken? 140. Dat doet hij. Deze 155 is niet zo snel weggepoetst. Dolan. Gaat niet uit. En dus de kans voor Gary Anderson zo meteen om de eerste set 59. Nu alvast Gary over de streep te trekken. 92. In plaats van het 1-2 op een vijfde leg te laten aankomen. En dan moet hij nu naar dubbel 8. 76. En die zit er toch minimale centimeter Brandon naast. You require 96. Hoe scherp is Dolan vandaag? Ontzettend belangrijke beurt dit. 20 gegooid. Moet nu een triple raken. Hij kiest ervoor om dubbel 18 te gooien. Dat kan ook. Dan gaan we naar tops. 56. Die niet. Gary requires 16. En dus opnieuw Gary Anderson. En nu maakt hij het af. Gary Anderson. Gary Anderson wint de eerste set van Brandon Dolan met 3-1. Game on. Ja, en dat is dan de set van Brandon Dolan. Dat zou het althans moeten worden. 100. 140. Anderson iets beter in de eerste beurt. Ja, dat klopt inderdaad wat de heren aan tafel ook al zeggen. Dat het tempo van Anderson wat lager is dan normaal. Maar ik ga wel een beetje mee met Marcel. Als je weet dat je tegen een langzame tegenstander speelt, dan is het aanpassen misschien juist het verstandige wat je kan doen. Want als je echt je eigen ritme wil gaan spelen, als je echt je eigen tempo. En het tempo van Anderson ligt heel erg hoog. Dan is de kans natuurlijk ook groter dat je daarin verstoord wordt. Dat je tegenstander daar gebruik van gaat maken. 140. Anderson is duidelijk nog een beetje zoekende naar, ja, wat de beste aanpak is. De juiste formule. 100. Nou, hij heeft Dolan wel onder druk, hoor. Hij staat al op een finish. 100. Gary, you require 121. En dan gaat hij nu voor gooien. Brandon, you require 101. Met Anderson op 32 moet deze 101 eigenlijk uit. Het is de lek van Dolan zelf.
Naar midden, dat is gelukt. Dus dubbel 16. Brandon Dolan. 69. Niet eens in de buurt. 32. Dubbel 16 wordt dubbel 8 voor Gary Anderson. Dubbel 8 blijft dubbel 8. En 24. Hij verzuimt hier Dolan 32. Te breken. Ja, dat zijn wel de kansen die je moet pakken. Drie darts op een dubbel, volledige beurt. Daar moet je gebruik van maken. Dus alsnog Dolan naar 1-0. Nou, dan maar op deze manier, denkt Anderson. De bordjes mogen de lucht in. Dan ga ik maar eens beginnen met echt scoren. Nou ja, als u denkt, u zag een negentje al in beeld. Als u denkt, het is maar een middagsessie, ik hoef geen negen darters te verwachten. Niets is minder waar. Nee, want we hebben Niels de Ruiter in het commentaarhok zitten. Dus dan is er van alles mogelijk. En ik hoop daarvan te profiteren. Ik hoop het ook. Ik heb wel een beetje medelijden met Jacques. Maar goed, we moeten het allemaal nog maar afwachten. 60. Ook wij weten nog niet precies wat de juiste formule is. Ja, één formule hebben we gevonden. 60. Here you recall 161. Voor 1-1, Anderson. 90. Gary requires 71. Nou, 1-1 zal het dan wel worden. Ondanks het feit dat 51. Anderson nu inmiddels 7 van de 10 pogingen op een dubbel gemist heeft. 61. Ja, waaronder de laatste 4. En dat zijn wel van die periodes die in het koppie kunnen gaan zitten van Anderson. 40. Gary required 20. Nou, uit dat ding, dubbel 10. Een stapje opzij, dus dan kan hij er tegenaan. Aan de andere kant graag. 10. Dan corrigeert hij te veel. Gary required 136. Blijft 10 staan, Dolan. 136, nee. Ook niet in de buurt hoor, met die eerste pijl. 96. Gary required 10. Nou, eens kijken hoe die dubbel 5 loopt. Die loopt lekker. Second leg, Gary Anderson. Third leg, Brendan to throw first. Game on. Ja, dan komt hij er nu maar nip mee weg. Omdat hij voornamelijk goed aan het scoren is. Anderson, was hij daar dan ook een trippeltje minder weet te raken. We kunnen wel eens zwaar in de problemen komen, dus daar mag je niet van afhankelijk zijn. Het gaat om de dubbels. 97. Het is wel Brandon Dolan die van de twee het meest in vorm lijkt te zijn de laatste maanden. Dolan won twee vloertoernooien in de afgelopen periode. Stond ook in de finale van de Dutch Darts Masters. Dus wat dat betreft ligt er een voordeeltje bij de Noord-Ier. Die nu ook voor de eerste keer 180 heeft gegooid. Brendan, you require 161.
partij moet nog een beetje tot leven komen. Bij Anderson vooral een beetje rommelig tot nu toe. Dolan scoort nog wat te weinig. Reading you require 62. Dolan naar 2-1 en dat kan via de 10 die hij gooit, dan de 20 en dan kijken we naar dubbel 16. Ja, nu wel scherp. Ja, dat is wel duidelijk. Dolan gooit die dubbels best goed. Hier is 3 uit 6 tot nu toe. 85. Nou ja, dat tegen Anderson, 4 uit 14. Verder, de statistieken gaan vrij gelijk op. Allebei een maximum. Allebei 5 keer 140 en zo ongeveer 10 keer een 100 scoren. Dus wat dat betreft ontloopt het elkaar niet veel. You require 136. Nou, dan zal het aankomen zoals het eruit ziet op de vijfde leg. Ja, en er zijn alle tijd voor deze 36. Dolan niet aanwezig in deze leg. Nu heeft hij helemaal alle tijd. Dan is het dus inderdaad 2-2. Dit wordt een hele belangrijke leg voor Brandon Dolan. Als hij kan doen. Wat hij in de eerste en in de derde leg van deze set ook gedaan heeft, is er voor hem niks aan de hand. Daarentegen. Als Gary Anderson goed blijft scoren in deze leg en ook niet te lang doet over het vinden van een eventuele dubbel, dan zou hij goede zaken kunnen doen. Ja, dan is hij op de helft. 2-0 of 1-1. Wereld van verschil. Ja, het is Anderson die echt sterker begint te gooien nu hoor. Gemiddelde kruipt omhoog. Nummer 2 voor Anderson. Ja, en perfecte timing van deze schot. Minstens 6 darts om deze 181 weg te poetsen. 100. En dan is de triple nog even fijn meegenomen. Dus toch even afwachten wat Dolan achterlaat zo dadelijk. Het zou fijn zijn voor Anderson als hij 81 kon uitgooien. Via de bol. En dat doet hij. Gary Anderson snoept op het laatste moment de tweede set af van Brandon Dolan. En lijkt de juiste formule dan nu toch te hebben gevonden.
Frank zojuist aangeschoven naast mij. Marcel, ik denk dat het momentum absoluut bij Gary Anderson ligt. 100. Niet alleen omdat hij 2-0 voor staat, maar ook omdat hij in de set van zojuist de belangrijke dingen op de belangrijke momenten doet. Waar Dolan het laat afweten. 140. Maar het is ook Dolan die zich langzaam een beetje begint te irriteren. Aan? Nou ja, aan zichzelf. Aan het feit dat het niet loopt, aan het feit dat hij die kleine kansjes die hij krijgt niet gepakt heeft. Aan het feit dat hij zo'n beslissende lek dan, ja, niet geeft wat hij moet geven. Dan heb je tegen een man als Anderson een probleem, want je staat 2-0 achter. Dus moet hij twee keer zo hard gaan werken om daar iets aan te kunnen doen. 125. Gary requirement 136. Ik zit nog eens terug te denken aan die allereerste lek van de partij, hè, waarin Anderson voor de bol ging 96. En het niet wegzette. Ja, je zal het nooit weten, maar stel dat Dolan die lek afpakt, dan kan zo'n partij zich van het begin af aan heel anders ontwikkelen misschien wel. Ja. Maar dat is puur gissen. Nee, maar ja, dat is wel darten. Het is, ja, het is een verhaal van toevalligheden, van details. Een pijltje wel, een pijltje niet, kan echt. En nog een pijltje wel. Het grootste verschil maakt. Nu drie legs achter elkaar voor The Flying Scotsman. Hard op weg om zichzelf een heel fijn verjaardagscadeau te bezorgen. We hebben natuurlijk gisteren gezien, mocht Anderson deze set houden en op 3-0 komen, dat het wel zeker mogelijk is om een 3-0 achterstand in sets goed te maken. Nou, is het nog wat vroeg om naar bed te gaan, maar ik zou zeggen, blijf er vooral bij tot het einde van de partij. 137. Ja, daar de gemiddelde in beeld. Er is voor Anderson helemaal niks mis mee. Dolan mag hier niet blij mee zijn. Want weet dat daar een schepje bovenop moet. Waar Anderson in het begin van de wedstrijd ontzettend slecht begon met zijn dubbels, zit hij inmiddels 7 uit 18. De laatste legs zien er prima uit voor de schot. Ja, het feit dat hij in zo'n vijfde en beslissende leg van de tweede set zojuist een 12 dart weet te produceren. 100. Ja, geeft gewoon aan dat het ook in het kopje wel goed zit. Brendan, you require 82. Voor Dolan en 1-1. Dubbele boels weer raakt, dus dubbel 16. Een pijltje daarvoor. Iets meer naar het midden. Mooi. 143. Zou wel leuker zijn voor Anderson, 143. Ja, het zou wel leuker zijn. Maar het wordt hem niet. 59. Brendan, you require 32. Ja, daar gaat de eerste pijl. Die zit er niet in. Maar de tweede wel. En dat is ook goed genoeg voor Brendan Dolan. Ja, en Dolan die hoopt natuurlijk dat hij nou eens een keer kan terugdoen wat Anderson al twee keer bij hem heeft gedaan. En dat ze een keer een leg afpakken. In beide sets is dat Anderson een keer gelukt. En voor Dolan zou het heel fijn zijn als dat in deze set nu lukt. Dat zou de basis kunnen zijn voor een terugkomst in de wedstrijd. Ja, dan moet hij zichzelf ook even wakker gaan schudden, want
Het voordeel van Lindolen is het trage spel. Je tegenstander heeft er last van. Ik heb ook wel eens het gevoel dat je er zelf last van kan hebben als het niet loopt. Moet ergens de adrenaline vandaan halen. Rare mensen die daar gewoon een Superman pak gaan rondlopen. Ik begrijp er helemaal niks van. Die zaal zit vol met rare mensen, Frank. 60. Is dat zo? Kerstmannen, Oompa Loompas, bananen. Ja, dat zijn nog de gewoonste. Ja. 98. Nou, stiekem zouden we ook wel tussen willen staan, volgens mij. Prima sfeertje. Ja, blijft per beurt een punt of 10 achter op Anderson. En wat is en blijft in het voordeel van de Schot. 140. Die zelfs nu ook een beter finishpercentage heeft staan. Dan de man die in Noord-Ierland woont. Net over de grens met Ierland. 190. Ja. Dat is leuk voor hem, maar heeft hij er nog wat aan? Hij heeft er helemaal noppes aan. Want Gary Anderson ramt gewoon door naar 2-1. Ja, Gary Anderson mist vrijwel niets in deze fase. Hij zit er bovenop. En ook nu gelijk weer in de lek van Dolan. Triple zit er alweer in. 83. Nou, daar had hij nog veel meer van kunnen maken. Logisch dat hij daarvan baalt. Maar toch is die Dolan ook wel een darter die niet al te snel af zou schrijven. Hij geeft niet snel op. Zie je aan zijn lichaamstaal, zijn mimiek. Het is ook niet echt Des Andersens om op dit WK te verliezen van een speler die in principe op papier minder is. Ook al staat Anderson wat lager op de ranglijst, maar in 2010 verloor hij van Baxter. In 2011, zijn jaar, verloor hij de finale van Lewis. 2012 van Whitlock en vorig jaar van Barneveld. Dus in dat rijtje past Dolan eigenlijk niet thuis. Brendan Urquhart, 141. Ja, en dan is dit om in de set te blijven. Maar eigenlijk ook wel een beetje om in de wedstrijd te blijven. Hij kijkt naar de triple 19. Nee, die gaat dan net niet raken. 89. Dus zou het zomaar kunnen zijn dat deze derde set exact dezelfde route volgt als de eerste set. Namelijk een 3-1 overwinning voor Gary Anderson via een break in de vierde leg. En zo heeft Anderson het feitelijk ook de vorige set gedaan, de tweede set. Alleen duurde toen een legje langer tot de vijfde leg, omdat Dolan die set begonnen was. 100. Punten zou ook mocht Anderson zo door blijven knallen en hier gewoon 4-0 gaan winnen van Dolan. Dan heeft hij op dit WK 3-0 gewonnen van Dubridge, 4-0 gewonnen van Dolan. Ja, wacht van Gerwin in de volgende 64. Ronde. Flinke klus hoor, voor de Nederlander.
23. Hij staat toch aardig als vanouds weer te raken, Gary Anderson. Dat is een 666 voor Dolan. Dus 44. Min 12 is 32. Ja. Min 32 is 0. Dat begreep ik altijd nog wel. 131. Maar later werden de wiskundelessen toch een stuk moeilijker. Nou, het is wel de set van Dolan hier. Ja. Hij moet gewoon zijn eigen legs houden. Maar in de toekomst moet je een keer gaan breken. 3e set was dus een kopie van de eerste. Anderson zou ervoor tekenen als de 4e een kopie zou kunnen worden van de 2e. Vanavond dus Michael van Gerwen in actie tegen Kevin McDyne. Onder andere, het is de laatste partij van de avond. Anderson zet hier nog even aan. En dat moet ook wel in zijn eigen leg. 161. Dit is even wel de kans voor Brandon Dolan voor het eerst in deze wedstrijd. Ja goed, laat maar zitten. Een keer te breken. 59. Nee, daar moeten we nog even op wachten. Anderson na 1-1, 4-54. De stops. Ja, één pijl voor de schot. En staat 1-1. Third leg Brandon to throw first. Game on. Wat de opdracht in de toekomst is voor Dolan, is misschien ook wel de opdracht van het nu, het heden voor Anderson, om er gelijk een einde aan te breien. 54. Zal die Dolan moeten gaan breken, misschien wel in deze leg. Het begin is niet best van Dolan. 97. Gemiddelden, daar is niet veel verandering in gekomen. Anderson op dit moment op 98. Dolan op 91. 54. Beiden hebben redelijk gelijkwaardig finishpercentage. Anderson 48, Dolan 46. Maar het verschil is dat Anderson zichzelf veel meer kansen creëert. Om de legs ook uit te gooien. 177. Triple 20 niet gegooid door Dolan, maar Anderson 64. Is nog op afstand. Ja. Maar dat duurt dan nooit lang. 139. Brendan, you require 65. Dat zou je altijd zien. Hij had single ball moeten raken. Dus heeft hij nu een 7 nodig. Voor dubbel 4. Die raakt hij wel, Dolan. Met een beetje moeite, maar hij staat wel op 2-1.
Ik heb nog steeds het gevoel dat het allemaal maar net is. Hij loopt risico, Dolan. 100. Ja, de vraag aan u van vandaag. U ziet hem al in beeld staan. Wie wordt volgens jou de verrassende naam? De verrassende naam bij de halve finalisten. Gebruik de hashtag RTL7Darts. En daarna ook de hashtag met de naam van je speler. Die volgens jou de verrassing bij de laatste vier wordt. Is het een meneer met de achternaam Smith? Gebruik dan hashtag MSmith of hashtag ASmith. En is het volgens jou Vincent van der Voort? Gebruik dan alleen het laatste gedeelte van de achternaam. Hashtag Voort. 60. En er kan de hele dag door gestemd worden. En aan het eind van de dag, vanavond, dan maken we de balans op. We komen wel af en toe met een tussenstand uiteraard. 100. Het is een en blijft een hele regelmatige wedstrijd, Niels. Het gaat nu 2-2 worden. Ja. En dan zal Anderson het afmaken in de vijfde leg. Nou ja, het ziet er misschien wel een beetje naar uit. Of wordt er regelmatig nog ergens doorbroken. En dat kan eigenlijk alleen maar gedaan worden door Brandon Dolan. Dat lijkt niet te gaan gebeuren in deze leg. 45. Dus dan zal het moeten gebeuren in die vijfde leg van deze vierde set. En die zal Dolan dan moeten pakken. Ja, en hij zit met zijn gedachten al een paar beurtjes bij de volgende leg. Dolan, wou je zeggen? Dolan, zeker. Ja. 100. Gary, you require 40. De regelmaat. Gary Anderson. Net als in de tweede set. We play Brendan to throw first. Game on. Ook hier in de vierde set weer 2-2 in legs. De belangrijkste leg voor Dolan in deze wedstrijd. En die moet hij winnen. 59. Hij begint met 59. Daar worden mensen niet vrolijk van. En dan draait hij zich om, dan kijkt hij maar niet naar het bord. 100. En dan hoort hij nu dat het toch nog een beetje meevalt. Maar dan luidt de opdracht opnieuw. Nu triples raken. Nu of nooit. Hij moet naar onder, naar de 19. Ja, en die valt er dan weer boven. Dus Dolan. 58. Is dit het einde van jouw WK? Nou, het zat er al een tijdje aan te komen. 60. Hij is niet bij machten geweest. Tot nu toe althans. Om het Anderson moeilijk te maken. 100. He. Eindelijk een trippeltje. En er zijn ook weinig momenten geweest dat het wel echt goed liep. Dus ja. Hij kan nergens op terugvallen. Het moet nu gebeuren. 100. Voor het eerst. Gaat hem niet worden. 60. Kevin Painter en Paul Nicholson zouden wel eens heel snel mogen 100. Kunnen komen opdraven. Of zoiets. Ja, want het is Anderson op een finish en Dolan nog niet. Ja, nu gaat hij triples raken. Is het nog op tijd? Die vraag. 100. We gaan de heren binnen 1 of 2 beurten beantwoorden. Anderson, 141. Zou nu na deze komende twee pijlen al afgelopen kunnen zijn voor Brandon Dolan. Triple 19 ook raak. Het zou na deze pijl afgelopen kunnen zijn voor Brandon Dolan. 129. En dat is het nog even niet. Ja, dan moet nu echt 124 uit. Het moet echt uit. Allerlaatste kans.
De laatste bel voor de Noordier. En die grote triple 18 niet. 92. Dubbel 3 voor Gary Anderson. Wordt hier dan de regelmaat doorbroken misschien? Ja, Brandon. Daar is je kerstcadeautje, een kleintje. Dubbel 16. En hij gooit hem uit. Dubbel 16. Hij gooit nog even wat leven in de brouwerij. Ja, ik kan het zelf ook bijna niet geloven. Maar het is echt waar. Dolan pakt een set van Gary Anderson. 3-1 nog voor de Schot. Ja, of dat Brandon Dolan een Kim Huibrechts imitatie gaat doen. Zou Anderson ook prima vinden, want dan wint hij de wedstrijd met 4-3 in sets. Maar, ja, laten we eerlijk zijn. Bij die wedstrijd hebben we gefascineerd zitten toekijken. En die fascinatie is er deze wedstrijd nog niet zo. In ieder geval is het goed om te zien dat Anderson de vorm heeft. Die je hem ook zo gunt. Die natuurlijk een tijd kwijt is geweest. Door allerlei externe factoren. Ja, hij is op de weg terug. Anderson. Het viel me ook al dat hij zojuist in de pauze gewoon stoïcijns door bleef gooien. Hij maakte zich niet echt veel zorgen. Deed nog even een kletspraatje met de scheidsrechter. Dat geeft ook wel aan dat hij zich in ieder geval niet al te druk maakt. In 180ers ligt Dolan inmiddels wel voor op Anderson. 3-2. Maar ja, de laatste keer dat hij 180 gooide, had hij er niks aan. En dat zou nu ook zomaar weer kunnen gebeuren. Ja. Twee pijltjes, 98. Anderson, keurig. Die eerste leg is binnen voor Anderson. Dus dat betekent ook voor Dolan dat hij nog twee kansjes heeft om Anderson te breken. 100. Twee kansjes heeft om Anderson te moeten breken. Ja, en dat is hem de hele wedstrijd nog altijd niet één keer gelukt. Het enige wat hem gelukt is tot nu toe is al zijn legs winnen die hij begon in de vorige set. 60. Waardoor hij nu een eentje achter zijn naam heeft staan. Ja, en het ziet ook wel naar uit dat Anderson niet zomaar weg gaat vallen in deze wedstrijd. Die tik is niet hard genoeg geweest. Ook Dolan, ja, die liep in een break even terug naar... Het was eigenlijk ook geen tik, ja, hè? Naar de kleedkamer van, leuk, ik heb toch een setje gewonnen. Bijna zijn excuses aanbieden, schouders ophalend liep hij weg. Ja, dan denk ik ook wel eens van, misschien is dat juist het moment om even een uitbarsting van fanatisme te laten zien. Van, ik ben terug, ik heb een set en nu gaat de wereld er heel anders uitzien. Nou, dat was inderdaad geen Kim Huibrechts imitatie. Precies. Anderson met het initiatief in de werk van Dolan. Dolan krijgt nog wel een kans. 56. Om de leg te houden. Zijn hoogste uitgooi tot nu toe 65. En daar blijft het nog even bij. En daar blijft het misschien wel helemaal bij. 45. Ja, dat was drie keer niks, Dolan. Dus Anderson, 64. Triple 16 is raak. Dubbel 8. Dubbel 4, het zou lekker zijn. Als hij gewoon weer een dubbeltje snel weet te gooien, dat doet hij. Gary Anderson.
Ja, alleen tennis. En als we dan tot het patroon van de wedstrijd doorbroken hebben, dan ga ik gewoon vrolijk verder. En dan maak ik het ook maar snel af. Hopsa. Hij heeft de strik van het verjaardagscadeau al losgehaald. Nu nog de verpakking eraf. We hoeven er niet al te lang meer op te wachten. Ja, dan houdt het voor Dolan weer op. In de tweede ronde, ook in 2010, 2011 en vorig jaar was het voor hem in de tweede ronde klaar. Van Barneveld, Newton en nog een keer Van Barneveld. En dan komt dus waarschijnlijk Anderson bij. Het is over en uit voor Brandon Dolan. De koek is op. 100. En Gary Anderson is een tevreden tegenstander op dit WK. Want die staat nog altijd. 134. Ook nu in de derde leg van deze vijfde set op een gemiddelde dat niet al te ver van de 100 af zit. 42. Gary required 32. En laat het dan ook maar over en uit zijn, zegt Brandon Dolan. Nog even wachten, zegt Gary Anderson. En nog even wachten. Pizza. Nou, als ik hier toch nog sta, waarom niet? Nu dan, ja hoor. Het is beurt. Gary Anderson wint van Brandon Dolan. Het zat er de hele wedstrijd al in. Er was nog even een set uitstel voor de Noordier, maar uiteindelijk wordt het 4-1 voor The Birthday Boy.